maatse mi mano ba dulu kublet spalot. Salat. Galamit na yung salat. Basta iba, tulay ka lang. Awe. Kung maatso man, nawa kami. Maats man. Maats man. Hey idiot, hou fucking maniere. Ano? Owens, dat was baie gevaarlijk. Maar die plan is dus die. Is een kleine die Loni, klein boetie schroef man. Zien ze? Salat. Weet me nog. Die was baie gevaarlijk ons man. Zeg je dat? Maar gaan ze er maar zo vijf waar bij die man, zie je? Iets de brangse koffer man. Vang ze dat? Vang ze dat? Owens. Kijk. What's that? Lagi noma. What's that? Gay balo lang. Balot sa insuwabi, may manikan sa imong dinumas pahangga man. Putsa. Yan nakatight man. Langka bakit? Numari mong plate fat man. Je moest het zien. Wat is dat? Je moest het zien wat gaan. Pinaka-dis for pangka? Je moest het zien. Bang si Kopos mo si Mira porque sakit. Peggy, let's see if you spot. Okay. I-block mo yung pang sa text. Was buta? Oh, noma vice man. Watsu gay buta? Was, dat bilang doon sa bela iso. Was, saan ka? Is rechts om te zien. Peggy, ik ga je op haar daar. Ik vraag me gaan trekken. Trek moest te zien. Oké, salut.
Masuk menawa mo. Bola man sa inyo. Duway man. Indan? Oh, ibu was man. Banga. Was ayah. Naman. Was saya rasta. Ibu, masukin naman saya. Was saya rasta. Masukin. Saya jauh kita saya. Terus bang, ilang panga.